In deze video laat ik je zien hoe je het spoeltje op kan winden met de Brodar Innovis. Een spoeltje maken voor onderin met de Brodar naaimachine Innovis. Dat ga ik je even laten zien. Je ziet hierop staan dat de draad vanaf onder hier erin moet. Ik pak even het grote topje. Zo. Dus de draad komt vanaf onderaf, vanaf je klosje. Dan zie je hier een 1 staan. Dus je doet hier onderdoor. Dan de 2. Zegt om dat dingetje heen 2 naar je spoel. Dan zegt hij dat hij vanaf de buitenkant, dus vanaf de buitenkant er omheen gaat. Naar die kant. Kijk, dat zie je aan het pijltje. En dat hij dan terug moet gaan naar deze. Dan zet je je lege spoeltje hierop. Je zou er eventueel voor kunnen kiezen om het draadje door zo'n gaatje heen te halen. Je ziet hier een streepje. En je ziet hier het dingetje. Zo. Vervolgens zie je dat hij achter het klosje heen gaat. En dat je hem een paar keer eromheen moet halen. En vervolgens kun je hem hier door het gaatje heen halen. En dan trek je hem naar beneden. En dan breekt eigenlijk de rest af. Nu kun je hem opzij klikken. Zo. Om te zorgen dat hij begint met je spoeltje op te winden, klik je nu op deze knop. En wil je dat hij stopt, klik je nogmaals op deze knop. Vervolgens knip je de draad los. Klik je hem weer terug. En haal je hem van af en je spoeltje is geladen.